Tijdens de opleiding Industrieel Productontwerper ga je producten ontwerpen. Je begint altijd met een brainstorm. Met een schets zet je je ideeën daarna op papier. En heel belangrijk, je doet ook research. Vragen als: is het product gebruiksvriendelijk? Kun je het recyclen? En vinden mensen het mooi? Zijn belangrijk. Je ontwerpt namelijk altijd voor de toekomstige gebruiker van het product. De opleiding combineert creativiteit met technisch inzicht. Je leert hands-on prototypes of modellen maken, naast het toepassen van computer- en 3D-printtechniek. Je werkt samen met andere beroepen en tijdens de stages ga je aan de slag bij een echt bedrijf. De opleiding duurt 3 jaar. Daarna kun je doorstuderen. Of, als je ambities hebt, kun je ook je eigen ontwerpbureau starten. Check vistacollege.nl voor meer info en schrijf je vandaag nog in voor een doedag. Vista College. Ontwikkelt Limburgse krachten voor morgen.